Het is tongensje 30 januari, de dag dat Nederland het had over de strijdverlichting. Want mat die nou on of mat die uit? Het is ook de dag dat er in Friesland Riedenwerk op een laagje van oral centimeter is. En ik op deze dag zie ik weer een biend de raffelrondjes van Ljouwert op. Goeien en welkom bij Bient. In het programma heb ik nog een reportage over de do-it-yourself in de muziekindustrie. Joert een eigen podium van muziekliefhebbers in Oude zonder subsidie en op eigen kosten. Maar je moet je voorstellen dat hier dan... hier is een podium, 30 centimeter hoog, daar staat de artiest op. En dan zijn hier de stoelen. Dus hier zitten allemaal stoelen, hier zitten gordijnen. Dus daar is de garderobe erachter. Dus op die manier... Een verrassende uitspraak, maar grote gevolgen. Het Gerechtshof in Den Haag bepaalde van de middag dat de eigen veerdienst ter Schelling, de EVT, trof waren mooi van en na Skielgeta. In december bepaalde de rechter nog in een kwart pleit dat de EVT ophoren moest. Het argument wie dat Doeksen toch de concurrentie van de EVT in financieel zwierwaar te lonen kamer is. En driegen ek om 14 uur te herjen. En daardoor komt de bereikbaarheid van Skielge in gevaar. Maar het Gerechtshof is het er net eens maar die uitspraak en dus moet de EVT wervaren. En de beslissing luidt als volgt: vernietigt het bestreden vonnis opnieuw rechtdoende, veroordeelt de staat te gehengen en te gedogen dat EVT na 1 februari 2014 het volledige en ongestoorde gebruik houdt van de in de huurovereenkomsten omschreven objecten onder de bestaande voorwaarden. In de studio algemeen directeur van de EVT Erwin Rob en fractievoorzitter van Plaatselijk Belang te Schelling Guus Zwijgman. Ja, heren, van het welkom. Ja, en die uitspraak, ik moet zo vaststellen, meneer Rob, die kun je net vaak nog hebben. Nee, die mag nog wel 100 keer voorbij komen. Ja, prima. Want wat voor dag wie dat nou voor jou? Een dag met een gouden rand. Ja, en een dag eindelijk gerechtigheid. Ja, viel het zo eindelijk gerechtigheid? Ja, ik denk dat we lang genoeg hebben gestreden om nu gerechtigheid te krijgen. Ja. Meneer Zwijgman, ja, wat toch een jood voel je haast van de stoel, hoor? Nou, het was wel een hele verrassing. Want omdat het in december de uitspraak dus nog tegen de EVT was. En dus nu had niemand het meer verwacht. Dus het is 180 graden oors. Ja. En zo vaak komt dat toch net voor? Nee, gelukkig niet. Maar, want dat is ook niet goed voor de rechtspraak. Maar je kan het ook anders uitleggen. Het is ook een vorm van gerechtigheid. Net zoals Rob zegt. Die heeft zoveel rechtszaken al gevoerd. En altijd teleurgesteld en in het nadeel beslist. Dus dan is het verrassend als het ook nog een keer kan. Ja, maar het is een gouden dag, zei meneer Rob, voor de EVT. Dat kan ik niet vaststellen. Maar is het ook een gouden dag voor Skielge? Ik denk het wel. Natuurlijk is het een teleurstelling voor de firma Doeksen en al het personeel wat daar werkt. En ik heb ook van de gemeentebestuur gehoord, van de wethouder, dat ze hadden gehoopt op rust. En dat het dan nu afgelopen zou wezen voor de EVT. Maar met alle respect, EVT is een Terschellingse ondernemer. En daar zitten 30 ondernemers die daar zwaar financieel in zitten. Dus had EVT vandaag een negatieve uitkomst gehad, dan waren er 30 ondernemers in grote financiële problemen gekomen. Nou, dat noem ik onrust. Ja. Dan hebben we grote problemen. Precies. Even waarom naar het begin, want de strijd tussen de EVT en Doeksen, die wordt het zelfs al volle langer als de dag van juist. Het wordt het eind al hier. Laten we even zien naar een reconstructie. De trein van intensieve tarriering scoorde de eigen veerdienst te Schelling, de EVT dus, van de morgen dan lang omlet de eerste oertocht naar Haasmaatje. Onboord van de stortermelk, maar fjouwer echte passagiers. Maar daarna giet het hut de EVT wil vaker varren. Rieks Wettersteert, eigenaar van de Oerlistijger, tinkt rozeoer en docht het hek van de EVT letterlijk op slot. Ik durf dat niet hoor. Echt niet. Deze actie van Rijkswaterstaat doet finaal afbreuk aan onze naam. De acties van Rieks Wettersteert kunnen de populariteit net keren. Reizigers binnen Blied met de nieuwe veerboot. De Spathoek van de eigen veerdienst te Schelling. Ja, lang verwacht, prachtig moment. Dat betekent 43.000 tot 45.000 mensen tot en met juni die we minder vervoerd hebben.
En een 15% minder personenauto's, wat ook heel belangrijk is voor ons. Staatssecretaris Mansveld verbiedt de EVT om verder te varen. De EVT giet net akkoord en spant een kwad pleit doen. Ze verliezen. Het spoedappel van Joert betreft dat de EVT varen mag. Ja, net aan tafel, maar op Skielge, daar is wethouder Teun de Jong. Meneer de Jong, welkom bij Bient. Rederij Doeksen, ja, goeiedag. Rederij Doeksen zei door de concurrentie van de EVT in financieel zwaar water zitten. Driegen ik mij ontslagen en zullen onrendabele oorveerten na alle dagen uitheljen. Maakt je jullie zorgen? Ja, ik maak me zeker zorgen. We hebben lang en indringend met Doeksen overlegd over de situatie die in de loop van het vorig jaar ontstond. En daar hebben wij uit geconcludeerd dat Doeksen echt in zwaar weer zit. En omdat Doeksen in zwaar weer komt, dat dan ook de continuïteit van de winterdienstregeling ook in gevaar komt. Ja, maar deze uitspraak dan van het Gerechtshof, verrast jou dat dan? In die zin wel. Ook vorige sprekers zeiden al iets over de uitspraak in kort geding. Wij hadden daar ook een bepaalde verwachting aan. Nou, die is niet uitgekomen, dus dat betekent dat we een nieuwe werkelijkheid hebben. En dat betekent ook dat wat ons betreft ook de staatssecretaris haar best moet doen om deze situatie weer in rustig vaarwater te brengen. Ja, je zei van de continuïteit komt in gevaar. Voor waar dan? Hoe bedoel je dat dan? Rederij Doeksen heeft voor ons als gemeente en ook voor de Rijksoverheid, voor de staatssecretaris, voldoende aangetoond dat zij de afspraken zoals die in het ODC zijn vastgelegd, dat ze die niet meer kunnen waarmaken. En dat betekent dat de winterdienstregeling sterk ingekrompen wordt. Oké, dank meneer de Jong. Even aan tafel, Erwin Rob. Ja, wat vies van de reactie van de wethouder? Nou, ik vind het een alonbekende reactie. Hè. Je hoort steeds dat ze zeggen, we hebben intensief overleg gehad met Doeksen. We hebben een ODC, de winterdienstregeling komt in gevaar. Nou, dat zijn eigenlijk allemaal gelegenheidsargumenten, dat voorop. Plus het feit dat de Rederij Doeksen niet zomaar eenzijdig de winterdienstregeling kan aanpassen. Daartoe moet zij instemming hebben van de gemeente Terschelling, gemeente Vlieland en Rijkswaterstaat. En als ze het niet eens zijn met elkaar, moet er een arbitrageprocedure gevoerd worden. Is de gemeente te passief, is dat? Ja, ik denk dat de gemeente zich onnodig zorgen maakt. En het lijkt wel of dat hij een beetje in dezelfde tank zit als waar het Rijk lang in verkeerd heeft. En ze eigenlijk gewoon een beetje gebukt gaan onder chantage. En ik heb nu zoiets van, nou gemeente, zeker met deze uitspraak, laat nou maar eens je tanden zien. En nodig ons maar eens uit voor een gesprek. En je zal zien dat van die verzobering van de winterdienst absoluut geen sprake is, hoor. Even jaren naar de wethouder de Jong. Wat vind je van de reactie van Erwin Rob? Ja, ik zou bijna zeggen, die is net zo bekend als onze reactie. Wij zien in de uitspraak van het Hof dat EVT, Doeksen en de staatssecretaris, de staat, nadrukkelijk uitgenodigd worden om in gesprek te gaan. Nou, wij zullen daar de staatssecretaris in steunen, zodat wij uiteindelijk weer rust krijgen en voor de gebruikers van de veerdienst zekerheid als het gaat om de afvaarten. Ja, wat vind je ook? Ja, in het hele dossier wat verschrikkelijk lastig en ingewikkeld is, want er zijn nog een heleboel rechtszaken die er lopen. Maar wat mij altijd opgevallen is als raadslid, dat er eigenlijk alleen maar met Doeksen gesproken wordt. Er wordt eigenlijk helemaal niet met de andere twee partners. We hebben de EVT, maar we hebben ook al 25 jaar varen, de Waddentransport. En die wordt ook niet bij betrokken. Ik heb al eens gezegd, de commissie bootdiensten is meer een commissie Doeksen dan de commissie bootdiensten. Want de mensen die met boten varen, die worden helemaal niet in die commissie benaderd. Als je over het probleem wilt praten, moet je ook alle partners om de tafel hebben. En er wordt dus wel over gesproken, maar niet met elkaar. En ik denk dat dat een van de grote problemen in dit dossier is. Oké. Je bent zelfs de grote winnaar, hè? De winnaar van deze toertje. Ja. Dat zul je nooit meer vergeten. Nee. Maar we hebben winnaars binnen. De ben zelfs ook verliezers. Laten we even zien naar de reactie van de directeur van Doeksen, Paul Melles. En dat EVT als medegebruiker naast ons vaart. Ja, dat zal leiden tot aanpassingen bij ons. Dat kan niet anders. Wat zit dat er nou echt snijdt weer maat in de dienstregeling?
Dat kan ik niet op vooruit lopen. We gaan nu eerst het vonnis bestuderen. En we gaan ook eerst intern beraad voeren. Johan, dat hield iets aan. Wie dat al in een loos dreigement dan? Nee, dat zeg ik niet. Maar ik vind het niet correct om nu al vooruit te lopen op dingen. Ik wil het eerst met de contractpartijen bespreken. Daar hoort het eerste overleg thuis. En ook uiteraard ons personeel daarover inlichten. Maar als Doeksen er eventueel overveert uitgooit, zullen je hem die dan oernemen? Nou ja, goed, dat hebben wij natuurlijk steeds gezegd. Maar je kan niet in september zeggen van... goed, als ik mijn zin niet krijg, ga ik in oktober schrappen. Dan moet je een kerel zijn en dat in maart aangeven. Dan hebben wij 6, 7 maanden de tijd om ons daarop voor te bereiden. Maar kun je het überhaupt betalen? Ja, natuurlijk kunnen we dat. Alleen als we de ruimte niet krijgen, zoals die nu is... dan wordt het natuurlijk een heel lastig verhaal. Doeksen site, Paul Mellers site, dat kun je hem nooit betalen. Ja, maar goed... Voor Jim is het toch ook een onrendabele afveert dan? Nee, maar wie zegt dat ze onrendabel zijn? Dat zei Doeksen. Ja, tuurlijk zegt hij dat, want dat past hem fantastisch. En wij zeggen van nou, kom dan maar eens op met die afvaarten. En zorg er dan ook maar voor dat we de ruimte krijgen... en dat niet de Vlieland op Vlieland aan de brug blijft liggen... en de Friesland op de Schelling aan de brug blijft liggen. Maak dat dan vrij, zodat wij daadwerkelijk kunnen laten zien dat we heen en weer varen. Ja. En zover laat hij het absoluut niet komen. Nou kom ik net van Skielgen. Ik woon hier in Ljouwert. En ik kom wel eens op Skielgen, mijn oerrol of vakantie of eens een keer een weekend voort. Wat verandert er nou voor mij? Nou, ik denk dat je al hebt kunnen zien wat er veranderd is sinds onze komst. Ik denk dat het toeristisch cijfer op de Schelling niet voor niets met ruim 5% gestegen is. En ik denk, wat gewoon heel cruciaal is, dat de mensen nu gewoon een keus hebben. Dus als je niet een bredere portemonnee hebt, dan neem je wat makkelijker de veerboot van EVT. Want hier is Jim, ben je sowieso goedkoper? Ja, we zijn goedkoper. Nou, plus het feit dat wij, denk ik, nu de Schelling bereikbaar maken voor het dagtoerisme. En dat laat toch al 1,5 jaar zien dat daar enorm animo voor is. Eindconclusie, de vrede is nog 4 fot? Ik ben bang van wel, maar we moeten eigenlijk even omschakelen. Wij als gemeente horen te faciliteren. En het heeft mij enorm geërgerd als er dus mogelijkheden zijn om met de EVT te komen of met de Doeksen. Dat was rechtmatig, wordt dat straks toegestaan. Dan horen wij als gemeente en ook als Rijk, horen wij beide klanten zijn onze klanten. Die moeten op gelijkwaardige manier behandelen. En dan kan je niet de een in de stromende regen laten staan en de andere een mooie terminal gunnen. Ik vind dat je moet aan de klant denken. Als de klant er baat bij heeft, en ik denk dat hoe meer boten varen, hoe beter het voor de klant is. Dat je geen uren hoeft te verwachten voor de volgende boot. Dus ik denk dat het kan goed komen, maar er moet in ieder geval... Want je moet eigenlijk zeggen van, hoe kunnen we het nou met elkaar zodanig regelen dat we allemaal een boterham daarin hebben. Dan ben je goed. Maar bij elkaar, dat slag het voorlopig nog net. Nou goed, wij zeggen al jarenlang structureel, de deur bij ons staat open. Nodig ons nou maar eens uit voor een gesprek. Maar jij bent net ontzet. Zij ben ontzet. Nou ja, goed, ze hebben vast mijn nummer. Dat zult toch wel? Ja. Oké, hier een tierentank en ook wethouder De Jong van Oost-Kielge. Tierentank voor jouw reactie. Er zijn in Friesland staan 30 muziekpodia die het met elkaar dik 1200 optredens per jaar organiseren. En dat gaat om poppodia met subsidies en kroegen die het uitentrog echt live muziek hebben. In Ouderleijen, in de Jeddere Kooi-fabriek, ben Vlien hier een paar muziekliefhebbers een eigen poppodium begonnen. Op eigen initiatief en op eigen kosten. Dit binnen ze. Grafisch vormjouwer Wil van der Sloot, fotograaf Henk Bleker en journalist Harry de Jong. 3 muziekliefhebbers die Vlien hier de Krijvenbonden hebben in cultuurfabriek Kooiaap. Er is zo'n ontmoetingsplaats voor kunstenaars, annex concertruimte. Een initiatief waarbij deze maanden een paar keer per jaar singer-songwriters programmeren. Op eigen kosten. We gaan nu naar een van de concerthallen. Ik heb twee concerthallen. Eentje boven en eentje beneden. Maar je moet je voorstellen dat hier dan... hier is een podium. 30 centimeter hoog. Daar staat de artiest op. En dan zijn hier de stoelen. Dus hier zitten allemaal stoelen. Hier zitten gordijnen. Daar is de garderobe erachter. Dus op die manier... Ja, en hoeveel mensen kun je hier nou in kwijt? Nou ja, god, ja, je moet er ook niet te veel van verwachten. Dus het is hier kunnen we ongeveer 100 mensen kan ik hier wel kwijt, ja. Maar ja, als je die krijgt, dat is vraag 2. Ja. En dat is best ingewikkeld, hoor. Nou ja, ik bedoel, zo'n ruimte komt daar vrij. En als 3 muziekliefhebbers erop praat, dan komt al gauw aan orde van... ja, misschien zou het leuk zijn om je concerten te organiseren.
En boven heb ik nog wat? Ja, er zat een kleine zaaltje en daar kunnen we naar op gaan kijken. Ja, graag. Ja. Als je het leuk vindt. Ja, kom maar mee. Hier gebeurt het. En dan voor de kleinere concertjes, die doen we hier. Every day's a perfume letter from a skilled hand. En rint het wat? Nou, dat is afhankelijk van wat je er zelf aan doet, is me opgevallen. En het gaat ook een beetje om de bekendheid van de artiest. Dat is ook wel heel belangrijk. Als jij mensen boekt die eigenlijk waar bijna een heel klein groepje wat van gehoord heeft, ja, dan wordt het moeilijk. Dan heb je 50 man als je geluk hebt. Landgenoten, elke Mongool kan nagaan. Nee, geen Mongool, Willem. Je pompen je al je eigen yield in, of net? Ja, dat hebben wij er verhoord. Waarom hij hem dat te verhoren? Omdat wij in dit concept geloven. Maar kun je straks dan wel uit? Nou ja, kijk, als je zegt van god, we gaan een jaarrekening maken en we moeten kijken wat de kosten waren en wat de winst is. Ja, dan het is niet een verdienmodel, maar ja, dat hoef ik ook niet. Dat wil ik ook niet. Ik wil het gewoon leuk houden. Voor alles is een oren, voor alles is een tijd. Alles gaat naar hetzelfde plak. Wij doen dit zonder subsidie en puur vanuit liefhebberij. Dus yieldvertje is eigenlijk helemaal net zo belangrijk voor je? Nou ja, kijk, het moet je geen duizenden euro's gaan kosten. Hè. Dan is de lol er gauw af. Maar ja, voor een leuke avond, ga eens een leuke avond ergens naartoe. Dat kost ook geld. Dus ja, je bent altijd iets kwijt. Wij willen graag aan een oor jerrelitten waar wij van horen. Dat is ook een soort missiedrang. Hè. Wij kennen een heleboel goede artiesten. Nou ja, die zijn vaak nou wel redelijk betaalbaar. Wij vinden het geweldig dat ze in onze cultuurfabriek optreden. Dan kunnen wij ze voorstellen aan een groot publiek. En dan kunnen wij zeggen, nou, dit is nou de muziek die Savolle voor u betekent. Wij hopen dat het voor hem ik Savolle betekent. Ryan Murphy on lead guitar. Verleden week is uiteenzet maar de sloop van het Harmoniekwartier in Ljouwert. Op het plak komt nou een nieuw popcentrum. En met de sloop komt er een eind aan een beruchte buurt. Je hebt iets winder winkeltjes, maar zo'n hier een zondag is het een vrijplak voor graffiti-spuiters, junks en zwalkers. Maar ook uw eigen zaakkundige Sjoerd Bootsma, die spaant erom. Want Sjoerd, do wennester, hè? Ja. Ja, dank je. Maar van een beruchte buurt, zo stoot het zelf ook zo omschreven? Ja, eigenlijk gebeurde er heel erg weinig. Het is een hele mooie, romantische, verkrotte buurt. En, klinkt inderdaad romantisch. Dat is het ook. Het is zo romantisch als die vervallen schuurtjes die je in Frankrijk langs die landweggetjes ziet staan. Die romantiek. Ja, even voor de mensen die net correct weten waar het dan precies is. Waar is het? Ja, het is aan de oorkant van de Harmonie. Ja, en dan naar de Nieuwstad toe. Ja. En daar winnen ze dus? Ja. Oké, en vanuit hier in zondag wordt er al praat over sloop of dat er nijbouw komen moet. En nou is het eindelijk zo vier, want ze ben vriendelijke ben ze echt niet aanzet, maar de sloop. Ja, en nou is het een beetje de vraag van, ja, wat is het? Hè? Is Ljouwert nou een rotte appelkwiet? Of is het echt een stukje stadsromantiek wat Ljouwert kwijtrekt? Wat vies je? Ja, dat is wel een goede vraag. Ja, ik denk dat je wel wat stadsromantiek kwijt bent, maar met nostalgie kun je de kachel niet stoken. En tegelijkertijd was het een gebied waar ook niks gebeurde. Behalve dat er heel mooie graffiti werd gemaakt, gebeurde er verder niks. En kon er verder ook niks, want al die pandjes, ja, dat was gewoon verkrot. Punt. Ja. Dus ga er wat moois van maken. En dan heb je altijd wel weer aan de andere kant van de stad iets wat weer nieuwe romantiek ontwikkelt of zo. Zou ik zeggen. Ja, om een beetje toch een beeld te krijgen. Want ja, de meesten thuis, ja, had je wijn in Appelskeer, dan weet je vanzelf net waar die twee mannen het nou hoort. Omdat het nog kan, hebben we vriend weekend, maar daar hebben we even een paardwest. Dus daar in Ljouwert. Het is wel echt sloopwaar, hè? Ja, dat kun je wel zeggen, ja. Het is koud, het is nat en het is sloopweer, ja. Hoe lang kennen jullie dit nog al? Dik 63 hier, ja. Ga je dit zien kennen? Dan, nou, wel verhoren. Het weer een hele bedrijvigheid. En vanaf de Jens zondag? Dan komt het verval. En dan wordt het leeg, dan wordt het keel, dan komt de jeugd er wat in om te rijden, zeg maar. Dan wordt het net leuk meer.
decennia lang is dit al een plak. Ja, werd vaak hele jonge graffiti-spuiters voor de eerste keer hun tagjes delt zetten. Of kwam te zien bij oren hoe ze dienen. En meestal was dat het een beetje een soort bakermat is voor graffiti deze plak. Ik oren illegale dingen, als het broeken van heroïne zou gebeuren hier heel veel op straat, illegaal sliepen waar je heel veel te dienen. Toch junks en dakleers, dat zo'n plak weer dit. Ja, dit is een rafelrand. Ja. En nou gaat hij weg. Is dat jammer? Ja, het is jammer als rafelranden weggaan, maar het mooie aan rafelranden is dat ze ook altijd wel weer ergens ontstaan. Ja, iedere stad had ik dit soort plakken nodig, denk ik. Wat meestal niet net in uw water van een normale meestermaatschappij functioneren kunnen. Hier toch echt een plak had. En ik mijn raadslid worden. En nou, dat had ik wel eens in charme. Ik kan je voorstellen dat je hier weier, dat je er wat over zou tekenen? Nou, dit weer wel een heel juist plakje. Ja, nee, dit weer verval. Dit weer net een leuke romantische hoek. Ja, ik ga heel nog geen gevoelens van och heden ja en och jongens wat kan en wat dan ook. Dan moet je nou dolblij wezen dat ze nou eindelijk aan de gang binnen. Ben ik ook. Ja, ik ben er heel wies mee. Ik ben heel blij dat er een poppodium komt, eindelijk. En ik vind eigenlijk, ik wil dat de graffiti-cultuur, ik wil bij het poppodium, bij de hip-hop, bij die muziek hier. Wat ik heel mooi vind is bijvoorbeeld dat de architecten hebben voorgesteld om al die graffiti-stenen te gaan hergebruiken in de buitenmuren van het gebouw aan de achterkant. Nou, lijkt me een heel goed idee. Dit is maar een soort vrijplak wezen. Net officieel legaal, maar een beetje gedogen. En dan kunnen oren gaan gongen beginnen en ze weer uitleven. En dan kunnen jonge jonkies en vrouwtjes die het weer beginnen. Dan kun je weer de eerste dingen deel zetten. Ach, laat dat gewoon gebeuren. Dus die graffiti die bloot je. Dat denk ik wel. Ja, in de Rijn. Er moet dus een nieuw popcentrum komen, Sjoerd. Ja. Enig idee hoe dat eraan uitkomt te zien? Ja, ik heb de afbeeldingen gezien. Het ziet er mooi uit. Ja? En inderdaad, de architecten hebben het zo gemaakt dat heel veel van die oude muren worden hergebruikt in de muren van het nieuwe poppodium. En volgens mij betekent dat dan ook dat de jongens die daar voorheen die mooie graffiti opspoten, daar volgens mij weer mee door moeten gaan. Want als iets popcultuur is, hè, dan is dat graffiti wel. Want het is heel veranderlijk. En popcultuur is ook altijd heel erg veranderlijk. Dus ik zou zeggen, ga je gang. Hartstikke mooi. Ja, maar wat wordt dan aan echt de functie van die nieuwe poptempel? Ja, die poptempel, ik denk dat Leeuwarden daar heel erg mee laat zien dat ze popcultuur serieus nemen. Leeuwarden zit heel erg in de lift. Hè. We hebben het hier er wel eens vaker over gehad, qua goede bands. Maar ook op andere vlakken wel. En dat nieuwe poppodium faciliteert heel veel mooie, goede concerten, waar meer dan 30.000 mensen per jaar naartoe gaan. Die faciliteert dat daar nieuwe dingen kunnen worden gemaakt, dat mensen daar heel veel kunnen leren. Er komt ook een aantal dansopleidingen, geloof ik, in. Dus dat wordt veel meer dan alleen maar muziek. Er komt sowieso Dieterwijk van het Friesland College. Een popschool komt daarbij in. Dus er gaat heel veel gebeuren. Nog meer, hè? Asterix en Romein. Asterix, Romein. Het wordt echt een plek voor talentontwikkeling, zeg maar. Ja, en dan moet dus echt rond te bouwen van graffiti, want oors je het ergens oors in de stad. Ja, dat sowieso. En kijk, zo'n podium moet ruimte geven aan heel veel creatieve talenten. En dat doe je door je er niet al te veel mee te bemoeien. Maar door ruimte te laten, juist. Ja, wanneer moet de kleer wezen? September 2015 moet de boel open. Ja, oké. Ja, dat is vrij snel al. Ja, dat is heel rap, ja. En dat slaagt ik wel, want ze zijn al begonnen en het gaat heel hut, hè? Ja, de ambtenaren die ik wel eens spreek bij de gemeente zijn altijd super trots. Omdat ze zeggen allemaal dat ze in de afgelopen 15 jaar nooit over hun budget heen zijn gegaan en nooit over hun planning heen zijn gegaan. Dus dat voorspelt veel goed. Maar die eigen hoes die zit er nog en alles van die Noors, dat is aan ze verdwenen. Ja, ik ben blij dat ik niet mijn raampje aan die buurt heb, want het is een hels lawaai 's ochtends. Oké, nou, Tierentank, Nijwieken, dat is er misschien wel weer. Of net? Wist je Nijwieken? Nee, volgens mij is Steven... Oetwawieken? Ja. Oké, alvast ontan. Hey, ons Safir, morgen dan ben we er weer. Dan zullen we het onder oren hebben over Atsjekeul en Deelstra. En dan is ook de laatste dag van de transfermerk. We beginnen op zitten bij Sportclub Heerenveen en Cambuur op deze hectische dag. Waar we het morgen van nou nog een hele gezellige dag.